Liek als dit grote bouwproject van de Ljouwerter architect Hans Achterbos voor een hotel en 30 BM-huizen. De opdracht is een resultaat van de vriendschapsbond van Ljouwert met Liang in het eersten van China. Nou, tot dusver heeft het een aantal hele concrete zaken opgeleverd. Het project van Hans Achterbos, dat worden natuurlijk meer dan 30 vakantiehuizen. We zijn bezig met een biogasproject. Er zijn heel mooie afspraken gemaakt over de uitwisseling van studenten en docenten. Dus ja, ik denk dat er een aantal heel concrete effecten te beschrijven is. En er is weer een nieuwe opdracht bijkwam. Kunstenaresse Claudie Jongstra uit Spannem zal veel kunstwerken maken voor in het hotel en de 30 BM-huizen. Als je naar binnen loopt en je gaat naar de derde verdieping, dan loop je eigenlijk langs de wanden, zeg maar, met vilt. Dus het is eigenlijk een verbindende factor tussen verdiepingen in het gebouw. Jongstra werkt met vilt, liek als dit kunstwerk in de entree van het Fries Museum. De basis van haar wandkleden is skippenwol. De wol komt van Skiep van Jer en wordt kleuren met pigmenten van Frieske boeien. Maar nou ik van Chineeske. Hetzelfde doen wij met de Chinese boeren die werken op de theeplantages. Vanuit die thee kun je, zeg maar, ook eigen kleuren ontwikkelen. De kleuren uit Friesland en de kleuren uit China. Wat kunnen de Chinese zusterstad Liang en Ljouwert on elkaar hebben? Now China also has a lot of problems. Many business people already notice that. So that's why they would like to learn from the Dutch business people about this kind of aspects. Voor de gemeente Ljouwert gaat het vanzelfs ik om de hudde cijfers. Nou, het gaat in ieder geval om miljoenen. Het project van Hans Achterbos is bijvoorbeeld een project wat ongeveer 10 miljoen behelst. En meer dan 5 jaar manjaren werk. Ja, dat zijn grote projecten. En dat is er dan nog maar 1, zal ik maar zeggen.